Nou, hoi. Hoi. Waar ben je aan het doen? Lekkertje. Ik ben aan het bjartje. Ja, meestal wel wat gamen, maar ook wel vaak buitenspelen. Meestal buitenspelen. Dat vind ik wel het leukst. En wat maakt het dan zo leuk? Nou, het is gewoon, ja, je bent met vrienden buiten en dan ga je naar buiten en dan doe je gewoon leuke dingen samen. Het is hier, maar ook bij dat pumptrekbaantje daarachter, dat is ook heel leuk. Hier bij het basketbalveldje is ook heel leuk. Ja, dus dat je met je vrienden bent is genoeg. Frisse lucht en dan krijg je wat energie bij en dan met vrienden spelen. Dat is wel leuk. Soms achter een computer. Ja? Ja, Wat is leuker? buitenbjartje. Toch wel. Ja. Zijn maar die jongens, ben ze net altijd vervelend of gaat het wel? Nee, valt mee. Ja? Ze zijn wel aardig. Soms niet, maar Nee. soms wel. Maar je bent gewoon vrij van squallen of zo? Ja, net kwart over 2 geweest. Oké. Dus ja, nog niet heel lang. Nee. En straks voetbal je dus. Oh, ik nog. Oké. Ja, Maar en er is trainen. geen huiswerk, dus het is nog net op voor te zetten. Nou, ja, ik heb wel huiswerk. Oké. Maar dat is, ik zit nu in klas 1. Ja, Dat komt letter wel. ja. Denk het wel. Eerst ja. even bordje. Van mijn moeder moet het altijd als allereerst gebeuren, maar Ja. daar heb ik dan niet heel veel zin in. Nee? Nee, omdat ja, ik speel liever buiten dan of gamen dat ik dan mijn huiswerk doe. Maar ja, het is wel belangrijk toch, voor Ja die maar, toekomst? er komt niet een heel groot probleem van als je huiswerk doet of zo. Oh, Het is alleen handig dat je leert voor de toets, vandaar dat je je huiswerk moet doen. oh ja. Ja, dus vandaar. Is toch ik huiswerk? Nee, ik zit nog niet op een middelbare. Oh, oké. Ik zit in groep 7. Oh, dan mag Net. nog even lekker Ja. ervan genieten, van die vrijheid Ja. hier. Ja. Maar als je zo nu dan naar het huiswerk, dan Nee. doe je het te squallen? Nee, echt totaal niet. Ja, Nee? naar grote school wel. Oh, dat wel. Ja. Maar het huiswerk dan weer even net? Nee. Waarom net dan? Dan kan ik minder buiten spelen met mijn vrienden. Voor alle kinderen die kijken, meer buiten spelen.